Dames en heren, jongens en meisjes en wat dies meer zij, welkom terug bij deel 2 van het overzicht van de geschiedenis van de 11e van de 11e, de muzikale hoogtepunten. De nachtgraven komen eraan. Vergrond Ben vertellen zie je, maar nu is nog weer 3. Dik, 100 appelen veuk, gaan we zien dat voor heel wat te doen is. Nee, goed gezonder dat alles heeft leuk. Al die etjes die hier, zonder joeks in geschud. Kom eens hier bij ons, nu wij heen willen. We hebben het niet van ons leven, ieder uur om ons. Ze ging amuseren. En dan is het zoveel, mensen bekennen weer echt vast de woorden verheffen. Ik hoop eens niet plezier, moet het al binnen, tot zien en de gaas in de weer. Ik moet goed naar koppen, dat zien we weer. We kunnen leven, heel mooi, wat de wereld bij. Heel lief voor wie, aan de verhinder. Het roepelt al goed, en een dokter is hoe het wel ga je. Dat is de kolder, is u voor het bloed. En een het lijkt weer sneller, voor het joeg zich geboot. Kom eens kieken bij ons, je weet niet geweren. We hebben het niet van ons leven, ieder uur onder ons. Ze ging amuseren en onze mensen bekennen weer echt
Zie je mij, Monique? Die ook, ja. De hand de lucht in, met z'n allen. Daar gaan we. Ja, waar is het? Daar gaan we heen, aan Londen 6 uur. Bloem in het gras geeft in kleuren in het bloer. Wie zit zonnige kas in het morgen roer. Die vloeiende liedjes, die hertje doen ontspringen. Die zingende vogel op mij laten zingen. En door de hand komen, overal dit geluk verborgen. Wat is het goed, hè? Wat de dagen brengen maar, valt van bloemen en haal van vandaag. Bloemen in het gras, ja de lachste besblief. De wezende zon, ieder tenske is niet. Die sof is het schemer en sterren doordringen. Wie sleeflijke druimen de morgen doorbrengen. Kom handjes, overal leed geluk verborgen wat. Ja, dat is het. Wat de dagen brengen maar, houdt van bloemen en goud van vandaag. Wat is dit schoen? Bloem in het gras, als de moonheid verdwijnen, het dauwheid verdampen, het zonnige geit schienen. Een hertje brengt open, de stijs weer te strollen. Ik wil dich niet plukken, ik kom dich niet holen. En ook die handen gaan, overal niet geluk verborgen, want het is weer een nieuwe morgen. Wat den dagen brengen maar, al van bloemen en goud van vandaag. Oh, dit geluk verborgen, wat den dagen brengen maar, al van bloemen en goud van vandaag. Ja, da, ja, da, ja, da, ja, ja, da, pauw. Ba, da, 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 ja, ba, da, ba, da, ba, da, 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 Maastricht, stekje, wandel en gezicht. Ba, la, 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 de, do, bi, de, do, da. Ik hou van bloemen, ik hou van vandaag. Goedemiddag samen! Jan Diep Boy. is het zonnetje! Zuur is heen! Diep is het zonnetje, ja die alleen. Als ik dich zie, dan bubbelen we mee. Of het nu regent of steuren in mijn steen. Diep is voor mij gewaarom zonder nee. En iedereen die kinderen op ik zie. Diep is voor mij gestraald in zonneschijn. Van die geleid krijg ik riepels in de maag. En ik mis het zonnetje van mij met die draai dag. Kuppel weer! Ik mis het zonnetje, ja die alleen. Als ik die zie, dan bubbelen we mee. Of het nu regent of steuren in de steen. Ik mis voor mij gewaarom zonder nee. En iedereen die kinderen op de zee. Die is voor mij gestraald de zonneschijn. Van die geleid krijg ik riepels in de maag. En ik mis het zonnetje van niet met die draaigang. Harry van ons op de knieën, al echt niet op. En ik geflinders in mijn boek en weer. En die bubbel bij een bleetje al mijn spoel. Mijn haren storen op, mijn knieën klinken haar. Ik krijg ze vraaien, ja ik gebind de waar.
het carnavalssymbol. Ja, wat dan? Daar denk ik begint zo gaat bestoppen. Ja, die gaat heen. Hij ziet die zend aan bubbelende been. Of het nu regent of stormt in de streek. Die bent van mij gewarm zonder heen. En iedereen denkt dat ik zie. En die bent van mij gestraald zonder ski. Van die gelijk krijg ik riepels in de maag. Die wist het zonnetje van die met die draait nog. Nog een keer. Die wist het zonnetje, ja die gaat heen. Hij ziet die zin dan bubbelen mijn been. Of het nu regent of stormt in de streek. Die wist van mij gewarm zonder heen. En iedereen denkt dat ik zie. Die wist van mij gestraald. Van die gelijk krijg ik riepels in de maag. Die wist het zonnetje van niet met die rijdt af. Die wist het zonnetje van niet met die rijdt af. Knuts, boem, dankjewel! Yeah! Dat lusje net, ik heb die dit hier al net. Ze zingen kindje dansen, calypso en ballet. En met een vaste lovensprincipe van hop naar haar. Veranderen harmonieën op of achter de fanfare. En iedereen zingt met dit couplet. Jeannette, Jeannette,
Alles wat doet Limburger, brengt toch zo, brengt toch zo. Alles wat doet Limburger, brengt toch zo keer weer. Drinken goed, kiepen op, staan weer op en drinken weer. Alles wat doet Limburger, brengt toch zo keer weer. Limbo's verkieken voor een tentstijl. Veel Limbo's vermaken zo geen loon. Veel Limbo's vergongen door de kermis. Veel Limbo's verhaaien lang of vol. Weg of geen weg. Veel Limbo's gaan nergens heen. Alles wat doet Limburger, brengt toch zo, brengt toch zo. Alles wat doet Limburger, brengt toch zo keer weer. Drinken uit, kiepen op, staan weer op en drinken weer. Alles wat doet Limburger, brengt toch zo keer weer. Zo! Limbo's verkieken hoe de kop stijgt. Veel Limbo's vermaken geen plezier. Veel Limbo's verpikken een terrasje. Veel Limbo's verhaaien zo van weer. Weg of geen weer. Veel Limbo's gaan nergens heen. Alles wat doet Limburger, drinkt toch zo, drinkt toch zo. Alles wat doet Limburger, drinkt toch zo keer weer. Drinken uit, kiepen op, staan weer op en drinken weer. Alles wat doet Limburger, drinkt toch zo keer weer. United, Green Alabama. Hoi! Hey, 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 hey. Zo'n concert, koop alles wat ik kost. Ik gooi hem op de ster. Maar toch kwijt de klos, ik schielde door de zaal. De heren in de lucht, die is een massaal. Maar ik mijn eigen zo, wie vind ik ze dat door de vloer staan. Zwijgen zonder hand is niet zo pakken bij je. Oh, zie die handjes, ik ben ze kwijt. Ze zochten gisteren de test, even scheef tegen fles. Hoe zien die handjes, ik ben ze kwijt. Gisteren had ik ze nog tussen midden lach. Lazarus, hoe zien die handjes, ik ben ze kwijt. Maar heel misschien ze gingen wat te wie. Ik was wel soepjes die goed opstaan. Dat ze bleven hangen in de zon. Hij het gedacht, joh, dat zo maar kan. Het leven opgewacht, op het moment suprem. Voor is er niet een mens, de tent die zwaait al dik. Maar als ze dan dik is, slechts ze een leuk gezicht. Wie denk ik ze dat nou aan de verstaan? Zwijgen zonder hand is niet zo kwaad. Ja, kom maar, hoe zien ze? Hoe ziet die
is de hij, ik zit nog tussen tegen het lat. Lazarus, hoe zien die heintjes? Ik vind ze kwiet. Maar heel misschien ze gegen wat te wiet. Ik was er een soepjes, ik goed opstaan. Dat ze bleven hangen in de zon. Ja, jij een keer er moeten komen. Oh, zie die heintjes, ik vind ze kwiet. Ze zochten gisteren in de test, even zit me tegen fles. Hoe zien die heintjes, ik vind ze kwiet. Is de hij, ik zit nog tussen tegen het land. Lazarus, hoe zien die heintjes, ik vind ze kwiet. Maar heel misschien ze tegen wat te wiet. Ik was met een soepjes, ik goed opstaan. Dat ze bleven hangen in de zon. Ik was met een soepjes, ik goed opstaan. Dat ze bleven hangen in de zon. Leuk om te zien in die oude beelden, de mode in de vastelovens, die zich ook ontwikkelen. Maar het is dan toch vooral muziek, hè? En er huurt ook een prijs bij, het Schenkske. Vernoemd naar Schenkraft natuurlijk, de pap van Beppie, accordeonist. De prijs gong ook duk naar accordeonisten. Geert Hermkes van Mensenkinder, Krogemoch. Als de optocht voorbij is en de stroot alweer leeg, dan kijkt ze rond weer, hij is bij een geweest. En als u ze iets strooien, het komt steeds dichterbij. Ja, het komt tegenhouden en het draait, het draait, het draait, het draait, het draait, ja, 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 kijk ze dansen, dans, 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 kom op. Dans Marietje, dans de ganse dag en mee. Dans, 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 dans Marietje, dans de ganse dag en mee. Dansen. Als Marietje gaat dansen, dan is ze iedereen munt. Ja, de wil zich gelegen en anderen niet. Ja, dat stond niet te treuren, want het is niet vrij. Ja, dus laat het gebeuren en doet mij en draai, en draai, en draai, en draai. Ja, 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 kijk ze dansen. Dans, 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 kom op. Dans Marietje, dans de ganse nacht met mee. Dans, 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 dans Marietje, dans
dames en heren, jongens en meisjes, en wat dies meer zei. Omroep Limburg is bezig met de 11e van de 11e. Het werd geen angst wie voor gedag houden, maar hoogtepunten uit de geschiedenis die zunter vergon het jaar 2016 met LVK Royalty op de bühne. Zometeen spik en span, maar toen in 2016 voor het eerst op de 11e van de 11e Bjorn en Mieke. Dan kom je dat vaste lovershartje wat sneller laten kloppen. Dan kunnen we dat weer van maken. Hey, hey! Voelde jij het van binnen? Dat ritme in uw hart. En als het werk het beginnen, ja, dan maakt het extra vaart. Dat is dat ene moment wat iedereen weer raakt. Bent geraakt, moet gewend aan wat de vaste lopen maakt. Wat van binnen zit, dat geeft ons extra pit. Het brengt de allermooiste dag. Vaste loven maakt, vaste loven maakt. Gans Limburg aan het zingen en het brengt ons bij elkaar. Vaste loven maakt, vaste loven maakt. Gans Limburg aan het springen op het ritme van ons hart. Jo, we dansen op het ritme van het vastelovenshart. Echt hoor, het kunt u door eigen. Laat het zien nou het werk kan. En bin vooral te verleggen, dan geniet iedereen ervan. Och, dat zulde wat beleven, nog mooier dan gehoopt. Wij met het ritme door te geven, voelen we dat alles klopt. Wat van binnen zit, dat geeft ons extra pit. Het brengt de allermooiste dag. Vaste loven maakt, vaste loven maakt. Gans Limburg aan het zingen en het brengt ons bij elkaar. Vaste loven maakt, vaste loven maakt. Gans Limburg aan het springen op het ritme van ons hart. Jo, we dansen op het ritme van het vastelovenshart. Heel zachtjes, heel zachtjes. Vaste loven maakt, vaste loven maakt. Gans Limburg aan het zingen en het brengt ons bij elkaar. Vaste loven maakt, vaste loven maakt. Gans Limburg aan het springen op het ritme van ons hart. Jo, we dansen op het ritme van het vastelovenshart. Muziek, dankjewel! En een fijne vastelovend! En zeg maar, zeg maar. Als elke sloven pieker in de startpositie steekt, de meerschoenkraag afstrieken, al een opwarmrondje draait. Dan kent ze erop wachten, Sjakel er om. Iedereen maar één gedachte op, vandaag was hij gewoon. Die gaat het kraken, die gaat het kraken. Dan de derde donder, die net gaat halen, dan de rest. Die gaat het kraken,
gang zich een blindskreeg het gezocht. Elke jassenhuisjes hangen, stuk voor stuk is uitverkocht. Dan weet ze van tevoren, ja, komt weer dat moment. Het gek gebeuren, vandaag ontploft de tand. Die gaat het kraken, die gaat het kraken. De dender en de donder, die net gaat halen dan de rest. Die gaat het kraken, kraken. Het vaste lage zon werkt, dit is Limburg. Niet op die handen nog in! Rechts, links, rechts, links. Dit raakt en betovers mich, steeds weer verovers mich, en als mich finaal uit mijn dag. Ik nachtenlang wakker mich, de neer doorzakkers mich, kraak vast de loven, hoe kraak. Ik ga klappen! Die gaat het kraken, kraken. Het dendert en het dondert, wie net gaat halen dan de rest. Die gaat het kraken, kraken. Het dendert en het dondert, wie net gaat halen dan de rest. Die gaat het kraken, kraken. Het vaste lage zon weert, het dendert en het dondert. Het vaste lage zon weert, dit is Limburg. Op zijn allerbest. Zeg maar met, op zijn allerbest. Op zijn allerbest. Op zijn allerbest. Limburg op zijn allerbest. Vrienden, dankjewel. Dankjewel. Als vastelovend. Limburg. Als vastelovend Limburg bij de veld, maar dat ze wekenlang het aangesteld. Referent zijn altijd vastgesteld, dit is de schoonste op de wereld. Niet op te komen! Hey, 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 hey. Weer gewoon springen! Witse wind, de springen steek, als met de eerste dag de wekker geeft. En wie zich spek met een jong beet, al was de lovens liedje vrij. En witse wind, de ramen komt, de voice weer al heel aangedaan. De blik op uw gelukkig stond, en geef me nu wilde. Niet op, nog met die handen gewoon. Dat is weer alleen, nog eens dan gescheen, die met iedereen. Het was de loven, Limburg bij de veld, maar dat ze wekenlang het aangesteld. De verrind zijn altijd vastgesteld, dit is de schoonste op de wereld. Vriend op van de vuren! Ho, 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 de moed en winterslot. Vriend op van de vuren! Ho, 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 wie heeft de kaas dan op? Als was de loven, Limburg bij de veld, is dat de schoonste op de wereld. Kom, kom maar! Hey, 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 hey. Vriend op wil gewoon spreken! Witse werden overwingt, omdat zijn stem gaat scherper klinkt. Van 6 keer zien er les niet klinkt, maar aan ons komt daar niet heen. En witse werd nog leven maakt, de liedjes door de sloten kwaad. Je doet je vaste op een kraak, en de streden zullen de vriend op nog met die handen rollen. Dat is weer alleen, door je zang is geen, want die met iedereen. Als was geloven, Limburg bij de veld, doordat ze wekenlang het aangesteld. We verrend zijn altijd vastgesteld, dit is de schoonste op de wereld. Niet op van die vuren nog hoor! Ho, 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 kom moet er winterslot. Niet op van die vuren! Ho, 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 wie geeft het kaas dan op? Als was geloven, Limburg bij de veld, is dat de schoonste op de wereld. Kunnen van goede snap, moet wat van feitje, wat je dat maar niet
was 3 dagen op het gasgeterp. Schiet op die hak op de lucht in. We gaan klappen. Hey, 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 hey. Laat eens horen, laat eens horen. La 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 la. Is dat de showste op het Schiet op de geweldige applaus voor Alexander, het is geweldig! Een editie van de 11e van de 11e vond binnenplaats in het MEC in Maastricht in het jaar 2019. Daar stonden ook live bands, Lex Uitingwoorde onder andere, maar ook de Janse Baggeband. En die zien ze nu bij Omroep Limburg, spetterend en live. Opspringen. Ik ben schu dat er mij dadelijk ontplof. Dan heeft het APP-gebof. Mijn geheugen dat veel dood. Gebliek wordt toch het van Korsakov. Het systeem zit mij op de hielen. Bloes mij in de nek. Het mij ingehold. Ik weer langzaam lekker gek. Mijn kop zit vol klem op. Het groeit maar door. Wij hulp ik. Ik wil dat het doe stopt bij na de burn-out. Komt het paradies, maken mij niet meer gek. Brengen mij niet meer van de wies. Ik zit hier in de zon, op het balkon voor een gezond vol opgestoken dikke middelvingers. Geen apps of telefoon, totaal geen berichten. Mijn mailbox laat ik vol. Geloof mij niet meer verplichten, wil niet dag en nacht standby zijn. Mijn systeem is geblokkeerd. Ik heb al geen diploma's, maar hier heb ik niet veel geleerd. Maar na de burn-out komt het paradies. Maken mij niet meer gek, kriegen mij niet meer van de wies. Ik zit hier in de zon, op het balkon voor een gezond vol opgestoken dikke middelvingers. Ja! Of telefoon, totaal geen berichten. Mijn mailbox laat ik vol. Laat mij niet meer verplichten. Wil niet dag en nacht standby zijn. Mijn systeem is geblokkeerd. Ik heb nog geen diploma's, maar hier heb ik niet veel geleerd. Ben na de burn-out. Komt het paradies, maken mij niet meer gek. Kriegen mij niet meer van de wies. Zit hier in de zon, op het balkon voor een gezond, voor dikke opgestoken middelvingers. Perspectieven voor de toekomst, weer 0,0. Al op ze dan verschwegen in een universitaire doel. Al passen Louise, bakwerk op psycholoog. De komende jaren, wat
waarschijnlijk dat je luisteren moest. Solliciteren. Heb ze dan geschreven? Heb ze dan geschreven? Heb ze dan geschreven? Schreef hem ook niet. Oké, dan komen ze niet praten. Zeg maar met, de rollen. De dag begint met shoppen, tot een uur of 10. Toen keek ze de gezet, of dat de leuke spannen zien. Dat veel vies tegen, slechts rest van de dag. Hij voelt zich beroerd, ze zitten op de wacht. Toen moest solliciteren. Heb ze dan geschreven? Heb ze dan geschreven? Heb ze dan geschreven? Schreef hij ook niet. Dan komen ze wel niet praten. De rollen. Met zeggen. S'morgens was ze weer bij de sociale dienst in. De zoveelste keer valt ze weer de brieven. Zwart waren de stiekem, af en toe. Maar jong keek goed, want of de controleur ging toe. Maar toen moest solliciteren. Heb ze dan geschreven? Heb ze dan geschreven? Heb ze dan geschreven? Schreef maar ook niet. Oké, dankjewel voor de gedoorzetten. Kom maar ze. De praten. Smiddags in het mek, begint ze pas te leven. Toen keek ze schoonjes in de schat te beleven. De geest nog vlutte tent, een shawarma tent. Het mek, de oude dan de jongste baggerment. Solliciteren. Heb ze dan geschreven? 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 Schreef waarop niet! Het Onze Lieve Vrouwenplein handvergezien. De Vriedhof natuurlijk jarenlang. 1 keer in het Mek. En vorig jaar een corona-editie. Ook binnen in Geleen. In de hal van Ximio. Met allerlei schermen en vastelovensvierders die door in beeld fanatiek zo te midden doen. Maar tradities zijn tradities en tradities moeten blijven. Dus eindigde Beppie ook die editie. Met heerspeelde accordeon. Natuurlijk. De jaren, ze vlogen voorbij. Die beelden, ze bleven mich bij. Van papa, mam, mijn ouders huis. Ik denk aan vroeger bij je stoes. Papa, beroepsmuzikant. Hij reisde door stad en door land. Maar waren eens af en toe vrij. Zaten veel kinderen zien zij. Want onze pap, ja onze pap, hij speelde accordeon. En dan zong iedereen. Hij speelde accordeon, zoek ons heer naar de lijn. Hij speelde accordeon, en dan zong iedereen. Met hart en met ziel, muzikaal en subtiel, zoek ons heer naar de lijn. Je maakt de muziek dag en nacht. Het heel veel schoen liedjes bedacht. Die zingen de lui toch zo keer. Al heel veel jaren met plezier. Dat krijg je voor zijn liedjes terug. Daarin ligt zijn grootste geluk. Dan speelde hij voor zijn publiek
Al zien schoen liedjes in muziek, want euze pap, ja euze pap, je speelde accordeon en dan zong iedereen. Je speelde accordeon, zoek ons heer dat alleen. Je speelde accordeon en dan zong iedereen. Met hart en met ziel, muzikaal en subtiel, zoek ons heer dat alleen. Je speelde accordeon en dan zong iedereen. Je speelde accordeon, zoek ons heer dat alleen. Je speelde accordeon en dan zong iedereen. Met hart en met ziel, muzikaal en subtiel, zoek ons heer dat alleen. Je speelde accordeon en dan zong iedereen. Je speelde accordeon tot het laatste refrein. Hey jongens, ik zou zeggen, hoop in! Dames en heren, jongens en meisjes, en wat dies meer zei, we komen aan het eind van een ganse lange dag, de 11e van de 11e, de aftrap van ons eigen 4e seizoen. Het woord gaat anders dan gepland, maar we denken dat we toch met Omroep Limburg ons best hand gedaan om het leuk bij u te brengen. Dit programma zal vast nog 36 keer in de herhaling te zien. Veel plezier daarbij. Mocht ze dadelijk naar bed gaan, denk eraan, zet die de televisie uit. Bis de volgende keer. Adieu. Hoor het? Ja. Fijn. Ja.